Welkom bij deze video van Fred Outdoor. In deze video laat ik jullie zien wat je moet doen als je in een wak valt. En ik heb de video eigenlijk zo opgezet dat ik simuleer dat ik ergens aan het hiken ben in the middle of nowhere in het buitenland. Ik heb niet zo snel de beschikking over lokale voorzieningen en faciliteiten. Maar klik niet weg, want er zijn ongetwijfeld wat zaken die je voor jezelf eruit kunt filteren voorbij jou thuis. Als je een keer een middagje op natuurijs gaat schaatsen of iets dergelijks. Dus blijf lekker hangen en stay tuned. Kijk, door het ijs zakken of in een wak glijden. Dat is allereerst heel erg koud. Maar ten tweede, het is ook nog eens heel erg gevaarlijk. Want als je geen droge kleding aandoet, in combinatie met kou, wind en je natte kleding, dan kun je onderkoeld raken. Nou, onderkoeling moet je niet onderschatten en moet je serieus nemen. Het is de nummer 1 letsel/blessure onder ons outdoor strijders en strijderinnen. Dus let daarop. En er zijn heel veel dingen waarmee je dit kan voorkomen. Namelijk de juiste kleding en de juiste planning enzovoort. Maar ook weten wat je moet doen. Want als je weet wat je moet doen, dat kan je leven redden. Want onderkoeling, daar kun je uiteindelijk aan komen te overlijden. Ik had het net over dingen voorkomen. Een goede voorbereiding is het halve werk, zeg ik altijd. En of je nou dat middagje op natuurijs gaat schaatsen of je gaat de outdoors in, weet ik veel waarheen. Goede voorbereiding is altijd goed. Maar ik ben wel heel erg van het KISS-principe, keep it simple, stupid. Dus het moet makkelijk en effectief zijn. En ook makkelijk te onthouden zijn in stresssituaties. Dat is in ieder geval mijn motto, wat ik heb geleerd in het verleden. Keep it simple, stupid. Nou, je kunt bepaalde voorzorgsmaatregelen nemen en je uitrusting aanpassen voor het gebied waar je naartoe gaat. Nou, je kunt gebruik maken van een waterdichte hoes in je rugzak. Dit is een bivakzak. Die kun je ook gebruiken om je slaapzak heen, om je slaapzak droog te houden. Maar ik doe hem op deze manier in mijn tas, zodat ik mijn spullen droog kan houden in de rugzak. Nou, dit is een snowcover voor over je rugzak, maar je kan ook een raincover gebruiken. Je kunt gebruik maken van drybags, zoals deze, om je spullen droog in op te bergen. Zorg ervoor dat je een noodonderkomen bij je hebt, die je snel kan opzetten en die je beschermt tegen de wind en de kou. En dat je warme drank kunt nemen of dat je wat warms voor jezelf kunt klaarmaken. In de meeste gevallen zoals nu maak ik gebruik van een droogpakket. Ik zet rechtsbovenin het scherm een link naar een video en dan laat ik zien wat ik in mijn droogpakket heb zitten. Als je die wil zien, dan klik rechtsbovenin op de link. Nou, als je ijs over moet steken is het natuurlijk goed om vooraf te weten of het ijs dik genoeg is om eroverheen te kunnen. Wat ik nu hier aan het doen ben, is dat handig, denken jullie? Nou, ik denk het niet. Maar als je dan toch het risico moet nemen om hier overheen te gaan, om wat voor reden dan ook, dan is het goed om enkele voorzorgsmaatregelen te treffen. Nou, zoals dit, dan praat je over onbetrouwbaar ijs. Dus let goed op de staat van het ijs en of je wakken ziet, donkere plekken enzovoort. En zoals ik er nu bij sta, dan moet het ijs minimaal 10 centimeter dik zijn. Normaal heb je misschien skipoles bij je, maar die heb ik momenteel niet. Dus ik simuleer ze door middel van deze walking poles. Nou, neem een aantal voorzorgsmaatregelen bij het oversteken van onbetrouwbaar ijs. Doe de handen uit de riempjes van de skipoles en je rugzakriemen los. En gooi je rugzak over één schouder heen. Doe de skipoles in je andere hand. En niet meer dan één man tegelijk oversteken en denk aan onderlinge afstand. Nou, je bent door het ijs heen gezakt of in een wak gevallen. Hou je ademhaling onder controle. Altijd je skipoles vast blijven houden. Gooi je rugzak op het ijs. Een keer om daar waar je vandaan kwam. Ga nooit voorwaarts, want daar is het ijs misschien zwakker en dan maak je het wak alleen maar groter. Gebruik skipoles om weer op het ijs te komen. Rol door de sneeuw, dat absorbeert de meeste vocht uit je kleding. En zoek beschutting op.
Dit is voor mij het moment dat ik eerst mijn noodonderkomen maak om mezelf later te beschermen tegen de wind en de kou. Want dan heb ik later profijt van. Zoals je er nu zo bij zit, een vervolgplan. Controleer je uitrusting, of je genoeg droge kleding hebt om door te gaan. En controleer of je telefoon het nog doet. Misschien moet je wel hulpdiensten bellen, om wat voor reden dan ook. En controleer je GPS, of die nog werkt. Maar ook je kaart, of die nog intact is. En bepaal goed je eigen locatie. En misschien een mogelijke route terug, als dat mogelijk is. Of misschien ga je wel door. Dat zijn natuurlijk keuzes die je zelf moet maken. Of misschien moet er een vuur komen om je kleding te drogen. Of is het dusdanig slecht weer dat er nog maar één mogelijkheid op zit. En dat is terug je cocoon in en hopen op het beste. Nou, zo zijn er wel meer doemscenario's. Voor mij zit het er in ieder geval op. Ik loop zo meteen 2 kilometer terug naar de auto. En dan zit het er voor mij op. Dus dat overleef ik wel. Vonden jullie deze video leuk? Doe dan even een duimpje omhoog en abonneer op Fred Outdoor als je dat nog niet hebt gedaan. In de volgende video gaan we het hebben over onderkoeling en dan wijd ik even wat meer aandacht aan dat onderwerp dan in deze video. En hopelijk vonden jullie het leuk en dan zeg ik graag tot de volgende keer. Stay safe.